Een hele goede morgen. Mijn naam is Marlie Timmermans, oprichter van Stichting Project Tridox Thailand. Ik bevind me in Krang Kachan, dat is een nationale park in Thailand. En momenteel hebben wij hier achter mij een sterilisatiedag gepland. En deze wordt vandaag mede mogelijk gemaakt door Stichting Dierenhulp. Nou, dat is gewoon helemaal geweldig. Stichting Dierenhulp ondersteunt ons regelmatig met sterilisatiedagen ook. Dus ik ga jullie nu meenemen, een kijkje in ons provisorische kliniekje vandaag. Wij zijn momenteel met 4 dierenartsen aan het steriliseren. Dus ik zou zeggen, kom, neem een kijkje. Het eerste hondje voor vandaag. Al deze mensen zijn aan het wachten op hun dier. Dit katje is al geholpen. Ja, daar gaat weer een hond. Die gaat naar huis toe. We zitten inmiddels op de helft van de dag natuurlijk. Dit is Eddie, onze hondentrainer. Ik ga daar bij Motro rondbuis zitten die ernstig in het zitten dan geïnteresseerd huid in. Dus, maar goed, we hebben nog een aantal honden en katten te gaan. Ik denk wel zo dat we ongeveer 70 honden en katten in totaal al hebben gedaan. Dus er blijven maar mensen komen. Dus dat is natuurlijk een goed ding, hè. Nou, in ieder geval bedankt. Stichting Dierenhulp. Echt top! Dankjewel.